Hij is blij. What the fuck? Terug, dan moet ik heb een hamster dit nog nooit zien doen. Nee, het boeit hem letterlijk helemaal niks. Iedereen moet een voorbeeld nemen aan deze hamster. Hey. Leuk en gezellig dat jij deze video hebt aangeklikt. Vandaag gaan wij kijken naar super schattige en grappige hamsterfilmpjes. Motherfucker. Bitch! Maar ik heb jullie op mijn Discord server gevraagd om mij eventjes wat schattige hamsterfilmpjes te sturen. Of grappige hamsterfilmpjes. Dus ik ben heel erg benieuwd wat jullie allemaal hebben gestuurd. Maar aan deze video kan natuurlijk iets niet ontbreken. Dat kan niet. Wij hebben hiervoor nodig. De enige echte. Zijn jullie er klaar voor, beste dames en heren? Nog nooit eerder vertoond. Of misschien toch ook wel. Of misschien niet. Wie weet. Ik wil graag een hartelijk applaus voor de enige echte. De camera boeit hem dus geen ene fuck. Top! Dankjewel Kevin voor het meewerken aan deze video. Je stinkt trouwens naar je eigen pis. Je smerig joh. Oké, we hebben hier een video die is ingestuurd door Sander D. En ik ben benieuwd wat voor filmpje dit is. Kevin, zal ik ook zo'n ding voor jou kopen? Lijkt me fucking vet trouwens. Look at him go! Oh mensen, gaan met z'n tweeën erin. Oh, gaat er nog een derde in? Nee, die derde denk ik, fuck it. Oh shit! Oh nee, die armen! Die armen op zo, ze rennen gewoon weer door! Oh my god! What the fuck? Oh, daar gaat hij! Oh nee, hij rent gewoon door, wat een hond! Oh, deze Oh my god, oh, dat is zo slecht! Oh shit! Shit, oké. Kevin, ik ga zo ook voor jou kopen. Ik weet niet hoe dat heet. Als jij weet hoe dit heet, laat even achter in de reacties, oké? Want ik wil zo'n ding ook voor jou hebben. Dat was fucking geweldig. Oké, en de volgende video die is ingezonden is door YOLO Terming, / YouTube. De titel van de video is Melvin Olympics. Wel, ik ben benieuwd wat voor Olympische Spelen dit is. Holy shit, hij gaat zo snel! Maar het is zo kut kwaliteit! Oké, dat was hem. Nou, top. Dat was echt gewoon kak kwaliteit. En ik hoop niet dat mijn video wordt geclaimd door deze song. Anouk heeft hier ook een filmpje ingestuurd. En de titel van het filmpje is Psycho Hamster. Ik ben benieuwd. Kevin, wil je niet op de mic gaan? Kevin, nee, stop. Dat is waarschijnlijk heel naar geluid voor de kijkertjes. Kevin, kom er van. Kom maar, goed zo. Niet op de mic. Oh my god, dat is zo fucking creepy. Oh my god, dat is zo fucking eng, dude. What the fuck? Hij blijft ook gewoon zo staan. Er komt geen beweging in. Wat is er mis met deze hamster? What the fuck? Hij blijft maar kijken. What the fuck? Oké. Wow. Oké, dat is fucking creepy. Trouwens, check. Ik eye Kevin hier zo op zijn achterrug, bij zijn kontje zo. En kijk hoe stil die blijft zitten. Iemand die weet waarom die dat doet? Ik snap het niet. Is het omdat hij dat fijn vindt hier of zo? Of heeft hij nou in één keer weer Vietnamese flashbacks of zo? Oh, wacht. Misschien dat we nou ook zo'n gek ding kunnen doen zoals we net in deze video zagen. Oké, wacht. Let op, hè. Let op. Oké, Kevin, je bent best eng bezig nu. Oké, de volgende video is van Puppy. En de titel van de video is Hamster Believe He Can Fly. Ik ben benieuwd wat voor hamster dit is. Oh my fucking god. Oh man. He believed, but he didn't succeed, man. Feels bad, man, voor die hamster.
monster. Oh, en ik zie hier een video van altijd meetje. Ik hoop dat ik het goed zeg. Don't be mad. Maar ik zie je ook al staan. Hamster Potter. Harry Potter with hamsters. Ik heb geen idee wat ik hiervan moest verwachten, maar we gaan het zien. Dat is één gekke intro. Oh my god, dat is een toverstafje. Oh, en het perron hier. Wow! Hoe deed hij dat? Oh my god, dit is zo fucking vet. Oh my god, dat is Kevin! Dat is Kevin! Kevin, dat ben jij! Waar? Oh my god! Deze lijkt precies op Kevin! What the fuck? Oh my god, die leek precies op Kevin! No joke! Oké, kijk deze. Kevin, hij heeft net als Kevin hier aan de zijkant zo'n zwart lijntje. Precies hetzelfde hoofd. De oortjes zijn precies hetzelfde, ook qua kleur. Hij lijkt er precies op. Ook dat lange haar en zo. Kevin, ik heb je overgrootopa gevonden. Hij is hier, Kevin! Kijk, dit is hem! Kevin geeft gewoon geen ene fuck. Holy shit, oké, dat was lach. Laten we verder. Oh my god, de zaal. Geweldig. Oh nee, hij molt de zaal. Ze eten alle cake op. De vreedzakjes. Oh, ze gaan zelfs vliegen. Let's go. Oh, ik vind het zo tof om te zien. Dit is zo fucking cute. Dit is echt geweldig. Holy shit, wie heeft deze video gemaakt? Mashable Waterkoeler, yo. Deze video is fucking geweldig. I love it. Maar oké, laten we naar de volgende gaan. Oké, Esmee heeft hier ook een video ingestuurd. En deze heet Crazy Backflipping Hamster. Kevin, ik wil dat je goed naar deze hamster kijkt. En dat je gaat leren van hem, oké? Want ik wil ook dat jij een backflip kan. Oké, Kevin? Oké, Kevin, goed opletten. Let op, nee, kijk naar het scherm, Kevin. What's he doing? Kevin, nee, kijk naar het scherm. Jij moet het ook kunnen. Goed op. Wat is er mis met hem? Oh my fucking god. Oké, dat is zo fucking amazing. Oh, hey, Eva heeft er ook een video in gestuurd. En er staat de meest epische hamster hoofdjump. Ik ben benieuwd. Wat gaat hij doen? Gaat hij springen? Oh my god, gaat hij... Nee, nee! He did it! Oh my... Wow, amazing! Kevin, jij moet dat ook kunnen. Ja, dat was amazing, holy shit. De persoon die deze video heeft gemaakt... Oh my god, yo, je bent een fucking held. Je bent geweldig! Okay, so these little guys are gonna go swimming. Let's see what happens. Swimming? Oh, Ted's upset. Het is een hamster, yo. It's food coming out his mouth. Oh. Chubby cheeks. Here they go. Oh, ik kan dit niet kijken hoe zielig dit is. Ik weet niet. Ik vind het zo sad voor deze hamsters. Omdat ze volgens mij zoveel moeite hebben met zwemmen. Omdat ze hele kleine pootjes hebben. En dan heel veel moeite hebben met drijven. En dat was nog een best diep badje daar ook. I don't know. Ik weet niet. I don't like it. I don't like it. Wat is dit? Hij krijgt een snoepie. Lekker. Oh, geef hem gewoon een snoepie. Oh. Hello darkness, my old friend. Oh. I've come to talk with you. Hij is er klaar mee, hij wil het snoepje niet meer. Nee, rondom met het snoepje, hij wil hem niet. Oh man. Left its seeds while I was. Oh, hij is zo sad. Oh man. Altijd je hamster gewoon een snoepje geven, anders worden ze gewoon depressief. Arm basic. Oké, er is ook een filmpje ingestuurd door Mary Muis. En ik zie dat de titel Dabbing Hamster is. Ik ben benieuwd of een hamster kan dabben. Als dit waar is. Kevin, ik wil dat je het ook leert, of je het wil of niet. Oké, dat was gewoon geen dab. Dat was gewoon een hamster die op zijn rug lag en probeerde recht te komen en het zag er niet eens uit als een dab. Dit was teleurstelling. Dit was een seconde van mijn tijd gewoon verpest. Gewoon compleet gaan. Oké, what the fuck is dit? Oh my god. Oh my god. Wat is dit? What the fuck? Oh my god.
Hij is helemaal wild en agressief. Hij is blij. What the fuck? Ik heb een hamsterdin nog nooit zien doen. Het boeit hem letterlijk helemaal niks. Kijk, hij bijt er gewoon volop in. Er staan gewoon letterlijk zulke grote mensen tegenover een beestje dat zo klein is. En hij geeft geen ene moer om hoe groot ze zijn. Nee, hij staat gewoon als een baas, staat hij daar zichzelf te verdedigen. Iedereen moet een voorbeeld nemen aan deze hamster. Graag een applausje voor deze knul. Maar goed, dit was dan de video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Dank voor de inzendingen van deze video's. En wil je nou ook op mijn Discord server? Linkje staat in de beschrijving. Het is compleet gratis en je hoeft er geen nummer voor te bellen. Abonneer hier beneden als je dat nog niet hebt gedaan. En Skabadoem! Skabadoem!